2 seconden, ik doe het normaal altijd aan mijn hoofd, maar ik heb zoveel nieuwe werken. Zo. Nou, dat kan niet meer misgaan. De meeste gedichten zijn helemaal nieuw. En ik begin natuurlijk met een gedicht over Groningen. Slochteren 2025. Langzaam kruipt er een barst op onze slaapkamerwand en we zetten het geluid steeds zachter als het over investeren gaat. In het Westen denken ze dat wij mensen zonder kluit zijn, maar avonden als deze vormen een uitvaart van ons uitzicht, want steeds verder gaan wij de grond in. We denken aan de honden die we verloren, hoe boven ons de kou zich schrap zet. De gijzer tikt, de grond trilt, de muren kraken. We bekijken op dit soort momenten een kiekje van een vorige oudjaarsavond. Het huis staat er al lang niet meer. Ook de zandbak is inmiddels door de grond opgeslokt, maar ik weet niet hoe het met jullie zit. Ik zoek altijd mezelf het eerste op een oude foto, terwijl de grond beeft en geen man in pak je redden komt. Je staart naar die foto en denkt, ja, die jas had ik toen nog. 2.